Ik haat FC de kampioenen. Dat is crazy. Ik vind het echt overrated Vlaams. Ik vind dat, maar ik denk Sorry, dat maar het dat je dat komt... zelfs durft te zeggen. Kijk. Verwijder je Instagram al naar. Let me speak. Zoek onderdak ergens, waar Nee, ze maar- niet weten waar je bent. Can I explain myself? Ik denk dat het komt door een trauma. Want toen ik als kind dit hoorde... wist ik moet gaan slapen. En ik haatte dat. Dus dat was dat echt een deze bij mij. Hè. Zo stil mogelijk zitten dat mijn ouders mij onzichtbaar vonden. Dat werkt Hopen natuurlijk dat ze het niet. gingen vergeten. Maar daarmee, ik hoor die intro en ik begin gewoon te stressen. Ja, ik heb op zich niks tegen FC de kampioenen, maar ik woon met zo'n super obsessed FC de kampioenen fan in mijn huis. Kookabaul. Serieus? Dat dat gewoon keihard op mij gepusht wordt. Dus je moet wel. Dus ik moet wel, en daarom heb ik er nu Maar ook wel zo'n beetje een haat tegen. Hoe kun je dat nu goed vinden? Ja, Dat is elke aflevering, wat dat jij haat aan romcoms, haat ik aan FC de kampioenen. Want elke aflevering is, ze testen een matras en iemand kijkt door het sleutelgat en ineens zijn Maurice en Bieke iets aan het doen. Een misverstand. Heel die aflevering lang, Maurice en Bieke, maar het al goed, maar allee, Pascal die deze doet. Dat is toch juist Ken het? heerlijk. En dan, het was een misverstand. Oh my god, whoop die fucking do. Iemand is boos. Oh my god, man.